Lieve vrienden, wat fijn om bij elkaar te zijn. Want terwijl je deze audio luistert, luisteren anderen ook met je mee. Ieder op eigen momenten en toch zo verbonden. En dat is prachtig. Allereerst complimenten voor jou. Dat je jou toestaat binnen in jou. Waar dit punt over gaat is de ontmoeting en bekrachtiging in jou, in het behouden van jou en in de energie van jou. Ik vind het dan ook een feest en een waar genoegen om dit voor jullie te verzorgen. Omdat het aangeeft dat er een beweging plaatsvindt van wezenlijke groei en bloei in mensen, zonder te willen blijven stagneren op hun eindeloze rotondes. In deze audio wil ik het hebben met jullie over het belang van jezelf leren te bevragen. En dat gaat niet over waarom doe ik nou dit of waarom doe ik nou zus. Dat is meer jezelf afstraffen. Dat zou het kunnen zijn. Of rationeel jezelf bevragen. Maar daar heb ik het niet over. Dus wat is jezelf bevragen? Echt. Het gaat in ieder geval over het woord echt. Dus wat bevraag ik mijzelf echt van binnen? En dan juist over die stukken die je in milliseconden wegschuift, omdat je er geen zin in hebt, of omdat je er last van hebt. Juist daarover gaan de bevragingen binnen in jezelf. Dat je leert de juiste vragen aan jezelf te stellen van waaruit komt dit voort? Want het heeft heel veel redenen dat vragen in jullie leven, ook in complexiteiten, van hoe komt dit of hoe komt dat? Klopt dit dat wat ik zie? Oftewel, verifieer je ook met jou of informatie wel klopt, wat je zo klakkeloos aanneemt. Dat is zeer onverstandig in deze maatschappij. Als ik zie hoe verwardheid toeneemt en mensen niet kritisch genoeg dingen zichzelf bevragen, dat maakt een mens tot wankelen. Je slaat overboord als je niet uitkijkt, met jou, waar er maar één van is. Dus als je twijfelt, of als je stagneert, of als je niet tot een keuze komt, waarom horen we dan niks van jou? De twijfels en stagnaties en blokkades binnen in mensen is juist waarover het gaat om jezelf te laten doorstromen. Dus wat ik vaak zie in de praktijk is, mensen durven niet het echte verhaal van verlangens, geheimen en ideeën of gebeurtenissen te delen. Maar daar zit juist wel dat waar het om draait. Energie wat vastzit en wat niet ruimte krijgt. En daarover kun je jezelf bevragen. Enerzijds per mail via info@ayahealthworldwide.com. Je kunt het schrijven, tekenen. Sommigen zien beelden, omdat ze niet zo van schrijven zijn. Het is jouw feest in de zin van als de confetti door jou heen kan stromen. Wat wil je dan zo graag weten, zodat jouw confetti van binnen in jou stroomt? En dat zijn de leuke dingen, de mindere dingen en de erge dingen tegelijkertijd. Oftewel, alles wat maar door jou heen gaat. Aan gedachten, aan gebeurtenissen. En als er niets door je heen gaat, dan zal ik wel helemaal met jou gaan zitten. Omdat je op een punt zit van groei en verdere bloei in jou. Dus wil erachter komen, omdat je deze audio luistert,
hoe je wel in wezenlijk echt contact met jou komt. Dat is niet 1, 2, 3 met een lange afstandsinwijding bij iets of iemand te fixen. En dat zie je vaak, dat mensen hulp inschakelen voor de quick fix, pleisterplak-effect noem ik dat. Die pleister laat weer los en dat kan in het eigen leven terug ervaren worden. Dat je destructief blijft, of somber, of je hebt lichamelijke klachten, of je bent ziek. Je ligt eruit, dingen stromen niet of stagneren. Dat komt door vastzittende energie in jou. En dat kan niemand voor jou doen met andere mensen die jou helen. En zeker niet als die mensen zelf niet zijn geheeld. Of misschien zelfs vastzitten op dezelfde punten als waar jij mee zit. En dit laat zien in spirituele stromingen dat de bal wordt teruggekaatst in zeer liefdevolle eigenlijk bewegingen en signalen. Dat jij moet leren werken met jou. Dit punt waar je je in bevindt gaat dus over jou. Je laat anderen niet je ellende oplossen of je uitdagingen. Maar je krijgt handvatten om mechanismen van jou te begrijpen, hoe wij wezenlijk van binnen werken. En wat je dus kunt doen om de energie los te maken. En dat kan niet anders dan dat je jezelf leert te bevragen. Dit punt is never nooit bedoeld voor mensen die gesloten zijn of afgesloten zijn in hun energie. Zij geloven zo in hun eigen perceptie dat je ze vooral daarin moet laten met zeer veel vriendschap, respect en steun. Dit is een energiepunt en die is zeer transparant en gaat dwars door alles heen. Dus je kunt ook niets verstoppen. En in die tijd leven we ook niet meer, want als jij nu iets verstopt en niet aankijkt, dan komt het bam omhoog. Je gaat conflict merken of je merkt al conflict. Dus hoe draag jij bij als eerste aan jou, in de eerlijke bevraging naar jou, en doe jij wat goed voelt? Draag jij bij aan aardevreugde of ben je bezig met de afbreuk van jou? Kies hierin vooral. En weet wat wezenlijk echt en oprecht voor jou werkt. En één ding weet ik zeker, als jij je met de aarde bezighoudt en minder met jou, dat het beter met je gaat. Dat je op een natuurlijke manier voorwaartse bewegingen aan jou laat zien in nu wat jij waardevol vindt, binnen in jou. Ik verzeker het je, als die focus daarop ligt. In niet jezelf zo belangrijk vinden, of de eigen destructies, wat ook kan en wat niet fout is en wat informatie geeft. En dan, bevraag jou dan hoe jij de confetti in jou kan behouden, want nogmaals, je zit in een punt van bloei en groei, en dus wat niets te maken heeft met afbreuk doen aan jou. Je zit in een omgeving van bloei en groei, niet van stagnatie of het terugverloop van jou. Dus niet in een punt van afbreken van jou. Zorg ontzettend goed voor jou en heb ook mensen om je heen, niet dat je ze hebt, maar heb een paar mensen om je heen die in een voorwaartse beweging zitten. Maar als je die hebt, laat dan ook aan jou zien dat jij een voorwaartse beweging bent. En geen stagnerende of zure of verbitterde energie. Want waar is dan het voorbeeld naar jou? Mocht je je aangesproken voelen, nogmaals, we zijn een punt van groei en bloei, om dus te blijven groeien en bloeien. Dus wat brengt jou confetti? Waar blijven de innerlijke bevragingen naar jou? Wat wil jij weten over jou, wat jij kunt doen in jouw situatie? Dat is niet kwetsbaar, maar dat is kracht. Mensen zijn geen tere zieltjes. En daar gaat het bestaan ook niet mee akkoord.
Mensen kunnen zeer veel hebben, juist door de energetische stromen door mensen heen. Je kunt veel hebben. En zo hebben we het in deze audio dus over bevragen. Echt bevragen binnenin jou. En wat brengt jou confetti? Dit kun je uitschrijven, tekenen of vertellen aan jou. Wat doet er zo voor jou toe? In liefde en vriendelijkheid en in mildheid, in zachtheid. En laat je dat zien aan jou, maar ook aan anderen in gedrag. Als dat ergens niet plaatsvindt, ben je niet in lijn met jouw natuurlijkheid bezig en merk je conflict aan alle kanten. Dus let op, lieve mensen, want creatie en jouw creatie van het leven is zo gewijzigd en dit komt door eigen gedragingen. Dus allerliefst voor jou en graag tot snel weer. You are, we do, it's Aya.